praat niet op tv. Ik zweer, ik sla heel die camera op. Niks rustig. Dit politie doet nooit rustig. Niks heel snel rustig zijn. Niks rustig. Nee, ik wil even blijven staan. Ik wil wat uitleg op tv. Nee, wat? Hier, sla dan. Dan kan ik gelijk aanklagen. Blijf staan waar ik vind, is openbaar grond. Sla dan. Zet op camera. Wat was daar mijn auto dan? Ben helemaal niet duidelijk. Niks voor mij duidelijk. Waarom moet je nou zo? Weet jullie heel goed, lees maar goed daar. Waarom ik boos word. Ik sla. Hey, cameraploeg, kom. Cameraploeg, kom. Ik slaap al een jaar in de auto door jullie en door Woonkracht 10, de gemeente. Slaap ik al een jaar in de auto. Ze hebben ons onterecht uit huis gezet. Ja, nee. Dus we zijn onterecht uit huis gezet. Door Woonkracht 10 en door de gemeente en door de politie. Ik slaap al een jaar in de auto. En ze willen maar geen huis geven. Ik slaap al een jaar in de auto. Ja, vind je dat normaal? Is toch niet normaal? Mijn moeder van 80 is op straat gezet! Ik slaap al jaren in die fucking kanker auto! Oh, natuurlijk zal ik. Ik heb heel het korps al gesproken, hoor! Meneer, ik ben heel het korps, ken ik al! Ik wacht zo bij de collega's onderhand! Oké, jij bent van de krant. Kom eens. Ik doe jou niks. Kom eens. Ik heb jou wel eens gezien. Jij bent van de krant, toch? Ja, ik ben van de krant. Wij zijn uit huis gezet door Woonkracht 10. Onterecht. Een soort van overlast. Wij wonen daar al 30 jaar in dat huis. We hebben eerder nooit overlast gehad. Ja. Nooit overlast. Nooit. We waren 30 jaar daar. Ineens na 30 jaar zouden wij overlast maken. Ja. Dat klopt van geen meter. Waarom zijn we uit huis gezet? Omdat de woningbouwvereniging ons huis wou verkopen omdat het nog enige huurwoning was. En dat is het verhaal. Ja. En dat is het verhaal. Zet dat maar op wasdomnieuws.nl. Ja. Zo zeggen ze, mijn moeder van 80 is op straat gezet. Ik ben op straat gezet. Ik woon nu al een jaar in mijn auto. Zonder dat ik een recht heb op... Zonder dat ze mij een huis willen geven. Ja. Een jaar slaap ik naar een auto! Moeras. Ja. Nee, in de kankerauto slaap ik nu een jaar! Maar als je een jaar doet... Vind je dat normaal? Je rijbewijs. Vind je dat fucking normaal? Ja, ik vraag me af. Kankhuis! Ik vraag me af of je wel eens... Ja, je bent gek! Dat ik doe klint ga! Ja, dat ben ik gek! Ja. Ga jij zo'n jaar in de auto slapen? Ga dan! Ik kan gewoon niet door aan een huis komen! Nee. Ja, gek, hè? We zijn onterecht het huis uitgezet! Als je jezelf opstelt, kan niemand het doen. Ja, vind je gek? Een jaar in de auto, vind je gek dat ik boos word? Gek, hè? Nee, het is niet gek, maar op het moment dat je zo uit... Natuurlijk, kijk me uit met uit mijn zoon! Hoe moet ik dan uit? Ik kan niet even lachen! Ik ben geen clown! Nee, maar normaal... Ik ben een mens, hoor! Ik heb een recht op een woning! Normaal communiceren werkt beter. Kom eens, cameraploeg, kom! Ik wil het op tv zetten! Ik wil het op tv doen! Heb je al gedaan? Ga in je auto en verbeeld je weg. Je bent heel boos hier. Boos! Wat een beetje fucking een jachtstap in de auto! Maar nu gaan we daar niks aan veranderen. Dus stap in je auto, je mag gaan. Jullie hebben veranderingen gebracht dat ik in de auto loop te slapen, hè? Ja, maar ik ken u verder niet meer. Stap in en ga er vandoor. Nou, ik ken jou wel
Overijssel, Dordrecht, Overkampweg, iedereen ken ik, regio heel regio Rotterdam. Maak je niet zo. Ga, kom. Stap lekker in de auto, koel een beetje af. Zet het op Rotterdam Nieuws. Zet het erop. Kom. Ik zweer ze, maakt mij niet uit. Ik ga sowieso naar. Ik zeg, het gaat sowieso op SBS 6. Het gaat sowieso op SBS 6, alle zenders. Ik ben nu op weg met mijn advocaat om een contact met ze te leggen. Gekheid, ik sloop een jaar in de auto. Ik slaap een jaar in de auto. Net als die ene vent die op tv. Die op tv 91. Die heeft 5 weken in de auto geslapen. Ik slaap een jaar in de auto. Het is nu klaar. Ja, dat is duidelijk. Maar luister maar even naar de agent. Dan gaat er van door. Want wij kunnen nu hier het probleem niet voor jou oplossen. Oké? Stap in, vervolg je weg. En krijg ik zeker bekeuring voor die gordel? Nee, maar niet aangezegd, maar ik vertrouw niemand meer. Als het je niet is aangezegd, krijg je geen bekeuring. Okay. Dus ga lekker zitten. Bij deze? Krijg je geen bekeuring. Oké. Nou, sterkte. Dat is toch nog een mooie uitkomst. De uitkomst, weet je wat een mooie uitkomst zou zijn als ik in huis heb?